Van een industrieterrein aan de A1 naar een dartboot. Nog zo'n 2 man werkt het Noppert als heftruckchauffeur bij het bedrijf Alumar op een Jouwer. Daarna wil hij in steef van 28 uur op de heftruck hem concentreren op het darten. Maar ik zit nu al om je vrije dagen in en ik ben nu al vol onbetaald verlof nemen. En dus dan zit er maar één ding op, om te stappen maar werken. Ja. Is het net een risico? Of is het net eng, misschien wel spannend? Ja, het is een groot risico natuurlijk. Nou, het kan goed uitpakken, het kan verkeerd uitpakken. Nou, ik heb vertrouwen in mezelf, dus daarom heb ik het besluit genomen om het te gaan doen. Double 12, it's where he wants to be. And he has done it. He's ahead in this match now. 2-1 for the young Dutchman. Vlinier helle Noppert de finale van Lakeside, het WK bij de BDO-boen. De prestatie op het toernooi zal uitmaken wat hij de nooit was zal. Stapt hij oer naar de bekendere dartboen de PDC, bij darters als Van Barneveld, Taylor en Van Gerwen, of bloot hij bij de minder bekende BDO? Het hing er trouw van dat ik de Lakeside finale gespeeld en dan wordt het lastig om die stap te maken. Want de hele finalisten die zijn automatisch plaats voor het hier daarna. En hun willen dan eigenlijk, zeg maar dat de meesten die dat helden, die dan ik weer terugkomen naar de BDO, zeg maar. Ja. Voor de Lakeside voor het hier daarna. Maar eerst dus het bekende Lakeside toernooi in het Engelse Frimley Green. Dat is het toernooi dat er hem nou eerst op jocht. Nee, ik ga gewoon voor de titel en ik wil die ton mee naar huis nemen. Ja, dat zou wel schelen, maar dan kiest wat even vooruit. Ja, dan kan ik weer even vooruit, ja.